Waar zal ik het halen? Zijn dan een jaar? Uit grootmoeders Dat is een echte sloper hoor. Dat zal ik verknappen, zo'n kleine ding. Nog een keer, andere kant zit Linda. Andere kant. Oh, je andere handje ook nog. Op bed. Eerst nog wat eten, zijn lekker pot. Maar zal ik het halen? Ja. Uit grootmoeders kastje zijn leuk. Dat zal ik verklappen, dit kleine ding. Er nog meer in? Leentje leerde Lotje lopen langs de lange lindenlaan. En toen Lotje goed kon lopen, is ze weer naar huis gegaan. Onder moeders paraplu liepen eens 2 kindjes. Niels, ga met je mee. Janneke en Janneke. Blijf maar bij mij, blijf maar hier Niels, dat is een trap. En hun klompjes gingen van klik-klak. Niels, kom maar hier. En de regen deed van tik-tak.